gonna skate to one song only. Ik vanmorgen in Parijs, gewoon mijn business. Zie ik de meest mooie Frans uit. Op de boomhoge hakken en Ik zei, ik weet niet wat ik zo moet. Oh, stop daarmee. het is voor het eerst gewoon bewolkt hier. Is ook nieuw. Dat het bewolkt is. Ja. Als ik 's ochtends brood ging halen, kijk. Het eerste wat ik deed was even omhoog kijken. Wat de weather was. Tot nu toe hadden we alleen maar zon. Tot vandaag. Ik heb geen sleutels mee, hè? Huh? Ik heb geen sleutels mee. Wat hou je geen sleutel van? Ja, Ozai is er gewoon daar. Maar hij komt er niet de poort in. Oh nee. Kijk, voor de laatste keer Parijs. Wel wederom op zijn telefoon, maar oké. Dat mag. Helemaal oké. We moesten kijken of Cardi... Oh ja, en had Cardi gedropt? Nee. I Am Music. Even de mayo inslaan. Dit is mosterd. Oh. En mijn wolf, die spaart dus die klaasjes, Disney figuurtjes erop. Ja, staan hier dingen zo? Oh, zo. Ja. Zet dan op elke een andere. Ja. En deze twee hadden we nog niet. Deze heeft een... Nee, we kunnen geen vissen kijken, man. De vissen zijn er niet. Ik vraag me af, kijk, die zijn allemaal op zo'n verhoging. Maar is dat dan oprecht bekledende mensen? Is dit gewoon... Doen ze hier gewoon niet aan lengtediscriminatie? Wat? Nee, je moet Ozaya bellen, niet vloggen. Ik moet het vlog en dat dan vertellen dat we het gaan doen. We gaan Ozaya bellen. Wil jij Ozaya? En dan zeggen dat wij de sleutels zijn vergeten. Dat we twee zijn het vergeten, ja? Nee, jij bent je. Guess who's gonna jail tonight? Let it go. We are lions. I'll be honest. We are lions. Met Marilyn Manson. Let it go. Yo, bro heeft kleren aan. Ja, net nog niet namelijk. Die kan dus godverdomme helemaal niks. Dus die intro zo. MTV Cribs, MTV Cribs, MTV Cribs, MTV Cribs. Ja, hou maar. Okay, It's so in we continue. It's fucking bad, bruv. This is... Where the magic happens. This is where the magic happens. He's a bit crazy. Then we have the bathroom. Bathroom. You can sit your buttocks down there. And There's also a shower. There's a shower. it's a shower. A shower. That's a shower. There's a shower. Thank you for watching MTV Crabs. Nou. Toen ik gisteren heb ingecheckt, heb ik ingecheckt. Maar ik ben nooit doorgelopen. Er staat... Zo weer een trap af. Skibidi zei ik kan niet door de poortjes heen. Altijd die skippers. We zijn gestemd. Altijd Skibidi.
Dan laat ik het weer netjes achter. Neem de laatste tas mee. En dan vind ik het best geweest. Was leuk. Let's go. Strijders. Met zware koffers. Kijk, wat moet je anders doen, hè? Je moet gewoon heel veel wachten. Dus ik ga even een stukje lopen, want we zitten al ook wel echt al een uur of zo. Dus dat is ook niet het. Ik vind het wel mooi tussen. Gaag, Dunel. 2 dagen geleden hadden ze ergens in de buurt nog een bom gevonden. Dus het was nog even spannend of we wel naar huis konden. Maar dus verder hebben we opgelost. Dus zo de trein terug. Voie 9, éloignez-vous de la bordure du quai. Le train TER Hauts-de-France, K16, en provenance de Cavigny, entre en gare. Ik ga eens gewoon kijken hoe lang dit station is. Kijk hoe ver ik kan lopen. Kijk, we zitten al een beetje op de max. Verder kom je inderdaad niet, denk ik. Het is toch wel een goed stuk wandelen dit. Dan kan je ook niet verder met dit. Nee. Ik ga niet verder. Is toch best wel ver. Nou, dan gaan we maar weer eens terug wandelen. What's up, vlog? We zijn aan het wachten totdat de trein komt. Dat duurt nog even. Tot die tijd zitten we hier te wachten. Ja, jongens. I want to meet your padre. Nee. Wil je dat opstaan? Mi amor. Nee, had ik niet opstaan. Zo, ik wil het even terug in je oor. Nou, heb je gevraagd? En moeten we hier zijn? Is this one? Het is nog niet verbeterd. Wat? Ik was een beetje boos. Ja, dat snap ik ook wel. Als je bek Als er zo'n Rapen. zo'n klein jongetje aankomt lopen. Rapen. En dan de mensen Rapen. komt kijken. Yes, Rapen. bonjour monsieur. Is this train? Dat zei ik wel. Is dit train? Precies. We zitten weer in de zoek. Dat zoek Niet zoek. Nice. What's up, Vlog Nation? Vlog Nation? What's up, Vlog Nation? We hebben vandaag de noodles. We konden of kiezen uit wat we de vorige keer hadden, of iets anders. Nee, we hadden echt wat anders. Dat was echt hetzelfde. Want zij zei chicken and mushrooms. Dat hadden we ook. Oh ja, dat hadden we de vorige keer, hè? Ja. Klopt. Toen heb ik de mushrooms niet gegeten. Ik hou niet zo van mushrooms. Hoe de review? Het is wel lekker. Maar ik vond de kip. De kip is denk ik ook onverslaanbaar lekker. Ik ben hier meer fan van, merk ik. Ik vond het ook lekker. Nou, er is iets gebeurd, maar dat geeft niet. Het is wel heerlijk. Ja. Nou. En nu zitten we alweer terug. Nice. Oké, voorspelling voor wat Rotgerand gaat zeggen. Pepijn denkt, jongens. Ozaia zegt, daar zijn ze weer. Oh, daar zijn ze. En ik denk, hey, hoe was het? Nou, we gaan het zien. Och, kijk dan. Oh ja, die mayonaise van jou. Past allemaal niet meer. Jawel, gewoon even drukken.
Vlog Nation. Vlog Nation, ja man. Mag ik Kees even zien? Ja hoor, Ja. je mag Kees. Let's go. Deze fucking 48 Wil jij even doei zeggen? Ja, ik zal even Yo, what's up Vlog Nation. Dank jullie wel. Dit is het hoofdstuk waar ik doei zeg. Houdoe Vlog Nation. Funny. Nou, zo zijn we er hoor. Kijk dan. Vlog Nation. Doe jij het? Doe Van, jij maar. van de 8. Jij moet nog vandaag vloggen. Nee, het is nu echt klaar. Oh, nou. Dit is het laatste filmpje wat ik ga maken. Doei.